SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En dat one taki you ready baka. Je vira ouro jari sfeer, want im geberekend tak dadelijk dat er 364 day voor 2017 Kabalebo Dekke Willem zingt, dan we tak bye bye 2017. Maar met bigge bar vanaf post 1, de park, post 0, Wall Street, Bigs in California, im Sabi in Soda, Nestokots Compton Latour, Goodfellas Natoj, North Society, Tovenaar, Makka Central, den bus, pick-up truck en taxichauffeur. De commit Aladdin toerist, zijn Sakakono in Isle of SMA, Fupsa Ayari, Dissi, na a decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit, gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie, EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En dan in gebreken. Taki in a kwestie dat we na ho. Dat een ondernemer verklaart dat aan moet stappen voor potwan beveiligingsbedrijf. Voor beveilig aan mijn privé-eigendom. Dus like eigenaar, dan doet hij eigenaardig nou zo. Je leest dat tekening en Volvo. Want naar zeggen voor een eigenaar die zie. Dat geeft aan regering. Gralanti. En hoorrekening. Na een mogelijkheid dat dadelijk verkiezing en door die. A jure voor a kiesologie en komen te wanen. En sap dat jure dat edoro. Dat zijn we weer allemaal. Bradanga sa. Dat maakt niet uit welke ras, geloof, kleur. Direct worden we allemaal weer één. En dat in voorkomt. Dat in aten van jure dat die. Dat briadores, commodores. Dus you. Dan ga de ingi matief mi. Want dan een probleem met tegen toch. Dat alle ingi. Tami mati de steen maho dape schreef mi sap sopsa. Maar de ingitaki, de net daar wat ze liggen niet wakker van die broodjebedreiging op Kassiri met kadekra. Want de takuk wen nyape breyere. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En Ouro Gwentif Sernang dat ontaki. 31 december dat isabi wisal haast ons de huis te even. Kobi takato dati. No haast, nee haast van jaar disi. Sema down uteke rustig, want de verkeersongeval zou we rustig inaf op haast. Ayarik badalik inaf fetif do next morning. Vos eind van jaar is nu nog goed teken rustig zo. We arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. Tussen alle de festiviteiten doorheen, dat we beginnen miakba, tak je een oorjari party ode gewoon aftellen in de stad. Oké, stop, nee, maar aftellen, no tellen af in de stad, want daarna pata pata, plita, mooi pata pata, skoutanga pata, saya bedoel MSD yanga pata pata, mooi pata pata pata, lantanga lanti nanga pata, we kan de demo pata pata, later dape tap a politieacademie, want im gebreken op de valreep met haastige spoed. De spoed was vandaag niet in die ene winkel, maar de man beleen spoed uit, zo van man bekan klarung, want tutori met spoed gelijk voor a bevordering bekan city center voor een x-aantal politiemannen dat de man kan tapuri pa a jaar in 2017. Bononus, ja, je gebreken zou een taxibedrijf toch. En dan in een kader voor een jaarafsluiting naar een KPS dat je revieren en een reclame we meki en op Chisho band ode dape. Maar ik denk dat je een afzin was speciale orde die alle de school toe verplicht met pata. Kom niet met werkschoenen. Bezuinig op uw werkschoen. Hou rekening. Is toch dus naar schooltanga pata. Pata pata in appressie. Dus dat in een kader voor een jaarafsluiting de actie afverkeer voor mij een blok dape Tibiti straat Kusowe
Wijnenstraat, komen Wijnenstraat, isabi a blok dape. En de mij doen een beroep dat de feestbezoekenden, dat want aki sana grappig saneren. De feestbezoekenden, de Sam's Koto die we taxibedrijf, voor nog een parkeer in die mensen hun inrit. Anders gaan we de politie voor jullie moeten bellen. Zo, maar dat wordt toch heel snel. Want de politie is niet ver. Zo, je leest haar tekeningen, Volvo, pata pata, skotanga pata. Tapadek. Dan de heeft mi pa bendali bihembo ma fusori myo. Taki sambigi so. Te lop was ma di no lop you baka so. Nette kom. Me begu vergeef me aan mijn stem vast, maar no zingen man. Maar ik begrijp samen tegen toch. We omes maskreki. Ongeloof ben biggie. En is op nou via social media. Na boos snel was het is een lopend vuur. Als een vliegend vuur. Rep. En zolang is je rep dat je loluku soort foto jeshi. En dan misref broeia. Miskreki mi tak na ernstig de. Jongen mine brie bator jongen. Zo. San gebeurt precies. Wel, Marciano Leyman. De voorzitter van de populaire formatie Gabi Young Boys. Die laatst kon 4 à 25-jarig bestaan voor Gabiang, nanga de fans ja in Sernang, we Arki Sanko gebeur na Sarah Krieg, meer bekend als 106, wel a Kaseko Sanger disi. Bij vieren plotseling onwel, dat man geberiken, dat ego kanti dong, maar dat isabi, lekker van mango kanti dong, dan Sabrina tak na ai, na tapuri pada pe na einde uitzending, amam sabigi fire jongen, san gebeur jongen, mane brief samsa, tak na saritori, trama geberiken, tak na afscheid, aman teksto die we dans laat, en meka presiri ete, maar ja, van deze plaats uit, dat we condoleer a heer Surinaamse gemeenschap, en toen tak Surinaamse gemeenschap, en of Serna Wanja, na Seranang, Antille en overal, want na Gabi Young Boys, na international, de man bij Sabrina, Marciano Leyman, Saritori, Tapadek. En kan de omkeng kan neef naten. Anom de Natuurtechnisch Instituut, maar nauwkeurige abani-training international kan de, want im gebruiken dat 3 van diefstal beschuldigen en op heterdaad van diefstal betrapte naten-studenten zijn in samenspraak met inspectie voor dit jaar, Archiboni voor altijd, voor dit jaar afgeschreven. Dat nasa meneer Ashok Rambali meldde uit een reportage wat im gebruiken taki aan inwa Augustat. Als je wil stelen, dan moet je op les gaan met de politie. Niet politie. Anyway, je begrijpt zijn we taxi toch. Zo, wel, im gebruiken. In a kwestie de maatregel die stekkie gelden voor dit jaar, maar ze mogen zich volgend jaar na goed gesprek weer inschrijven. En als ze dan niet meer stelen, dat probleem nog kan komen te wanen. Je leest haar tekeningen Volvo. Tapadek. En je hebt er verschillende Get Fit and Stay Sexy teams. Wel, im gebruiken doe bij de tap rode baan en dan met barbecue. Alla de maf zorgusa en volg op decologie op de rode baan. Daar had je een paar groepen die bij elkaar samenkwamen om te trainen, toch? Je had Six-Pack and Friends. Je had Get Sexy or Die Trying. Je had One Pack No Friends. Is dat niet de groep bij Liza bij trainen? Zo. Maar Arki, zie, luister, hoor. Begrijp en verstaan. In het kader dat we tapa jari 2017 en we zwaaien uit game bye 2017. Dat im gebruiken Six-Pack and Friends. De mau die want geen Six-Pack look in a heer voorkomen voor de zwervers. Nee. Niet dat de mau make de zwervers train verplicht. Want de zwervers op een Six-Pack ba. Daarom met tego vaak som Six-Pack aan de training. Zo aan de ondervoeding. Nee. Nou, ernstig met de archie. Luister, hoor, begrijp en verstaan. Naar zeggen van Urta Adrian, een van de leiders van Six-Pack and Friends, dan ligt het in de bedoeling dat op oudjaar de ma overras 150 zwervers met een beurt. En wie wil niet een beurt? Nee, niet een beurt. De ma kies een portie. Mijn man bereikt zomaar voor. Nee, de ma look play zwerver voor een day. Nee, en dat we bedoelen. De ma kies een portie en zullen worden verwend. Wat schone, nette kleren. Maar naar zeggen voor Urta Adriaan,
dan is zij volledig ervan bewust dat Ayari niet bestaat uit Eurojari Dewang, maar uit 365 dagen. En een portie is no hoorde man. 365 dagen. Even look bij portie bafosadoro in de aan. Even look naar Celsius, de man kan Celsius is schrijf. Voet ik het gewoon pit. En op hankas entert. Oh, je gebruiken zou een taxibedrijf. Maar het ligt in de bedoeling om hiermee een steentje bij te dragen. Voor je hebt kenkie afessie. Voor Asano de Tumsi zwerverig. Commit aan nieuwjari. En voor de maatregel kan start 2018 met schone kleren en met een lekkere maaltijd in hun buik. Ik gebruik zou een taxibedrijf. Ghost Team Sixpack. Dek. En dan een vraag naar je schrijfje individueel van Joepsa Ayari. Wel, nee. If mijn arka antwoord voor alles, maar drama bar, jongen, bijna is dat. Nee, nog klagen. Zolang ik zijn in goede gezondheid, Arki boem in goede gezondheid, nou een plus voor na nieuwjaar. Nee, nog klagen tumsi. Hij kon tranga im ready ga tranga, jong komoro tranga, maar im tan gezond. Zo, daarom mek we bigi meldi. Tak ube op eerst chikungunya. Bakarat uyeref let op sika. En of die van alle keren me bedoel na asiki. Zo even samen komen te wanen na a Egyptisch Egyptisch muskiet. Wel na a sem Egyptisch Egyptisch muskiet. Of is dat zo? Je weet wie ik bedoel, toch na sem maskiet dat zij functioneert. Lek wan taxibedrijf. Er rijden 3 virus dat komt op tapalibis masking. Wel, er zijn meer gevallen geconstateerd voor dengue. Dus reeds enkele vallen geconstateerd en genoteerd. Want ik kan schrijfpotten zo. Ministerie van Volksgezondheid heeft aan een reeks van gevallen kunnen merken dat je een aantal dengue besmettingen. Ik kom het te wanen full tank, want laatst op een taxibedrijf dat het sneeuwt in Suriname en onze sneeuw is maar de lekkere tropische regen. En het heeft zijn voor- en nadelen, want hoe beleg je uit de landbouwers en de blij, want de groente het napt zo mooi, yamataki zo'n sing arena, we doen takisa alleen, maar ook toe awatrasa etans dong in den kaima oksel van die bladeren en die blijft zitten in stilstaande plassen. Je hebt toch opgelet bij natuuronderwijs. Wat gebeurt er in dat stilstaand waterzuiver? Het wordt een kraamzaal voor muskieten. Zo. Je leest haar tekeningen volvoer. Naar zeggen voor Maureen Weegaarde van Dijk, directeur voor ministerie voor Volksgezondheid. Dat is maar moest de extra oplettend voor voorkomt dat juist doordat Reinhold ik kom te wanen. Ik bedoel, doordat het regent, dat er meer broedplaatsen ontstaan voor die Egyptisch muskiet dat na amasei chikungunya, asika, nanga adenge, commit you. Dus in voorzichtig, want wat toenemende trend geconstateerd. Lukbuntak anoki sun sing you. Zo, want in was start 2018 met dengue. Happy New Year. Zonder dengue. Tapadek. En UNOSAP heeft na een toenemende scariditeit. Maar tot en met woensdag is er minder vuurwerk geïmporteerd dan vorig jaar. Dus kan de trend op het ik denk van niet. Wel in gebreken. Tot en met nu toe zijn er 22 containers aan vuurwerk gearriveerd. En in 2016 waren het er 26. Dus in gebreken taki. Na zak, maar lekker door. Het wordt dus steeds minder. Wel in gebreken. Daar zeggen voor Alten met de bekendste familienaam. En natuurlijk in een sabi. Kijk, er moet eentje in je buurt staan. De bekendste familienaam. Welke naam is dat? Alten? Pina's zuiver. Je moest sapwan pinto. Zo. Lees haar tekeningen volvoer. Dan zeggen voor Alten Pina's. Dan kunnen wij ook plotseling verrast worden met meer containers vuurwerk. Maar tot en met nu toe, tot en met die 29, dan volgens mij, nou verwacht ik extra vuurwerk ook in de omloop. Lukboeta kan wel een bombel de machako opnieuw. Voorzichtig, de rombel, dan gaat de bombel. Daarom ik moest go ticket je bombel pack naar dresscode, want de april de inbegrepen. Dan ga je cup en arkiboen, je hoort cup toch. Glaasje op, laat je rijden. No forceer, je belt in 16, nee, kunt het meer bedoel. Tapadek. En in a kwestie
voor de eliteboeven uit. De Energiebedrijven Suriname. Dan meneer Rabin Permisser. De directeur, ja, de man op zijn knie. En wacht hij de instructies van de hele meneer voor de tweede keer. Is dat zomaar met taxibedrijf toch Desiree Delano Bouterse hemzelf. Omdat hij go over het ding subsidie over 2017. We archie, luister, hoor, begrijp en verstaan. De EBS, Energiebedrijven Suriname, heeft voor 2017 ruim 1 miljard SRD subsidie ontvangen van de staat. Dus ik ga berekenen voor een heel jaar 1 miljard, jongens. Bijna ik had 1 miljoen per maand. Maar ze heeft ze na kondre. Maar als je berekening bij me kikba, dat bakken een nationale kaarterdag. Ik bedoel, na 1 januari, dat mogelijk aanpassingen bekomen te worden ten aanzien voor een afbouw, voor een subsidie. Want de staat no paisam doe een deel. Na je op paisam doe full tank. Dat na if een subsidie bouw af helemaal. Maar naar zeggen voor een directeur voor EBS. Ik heb het over meneer Rabin, de man op de knie, Permisser. Dan maar zet dat timing belt en wacht die de instructies van de hele meneer voor de tweede keer. Wij ben en blijven benieuwd. Tapadek. En ik kan staan. Kijk, maar in sap naar de statistieken. En uit de statistieken, dat de man China Eastern, dat knallend vuurwerk naar een grootste boosdoener, naar de meeste vuurwerkslachtoffers die ik kon doorheen in een periode van jaren. Want hoe bij melden je is dekbaar dat nauwelijks een periode ben biggie en een 10-jarig meisje ben doorheen met iets in de oog. Is dat toch zo? Waar school je lek vakantie mee zingen toch? Watch out te je rombel nanga a bombel zo. Je leest dat tekening en volvo. Dus na sang een pikkie beam. Omoro a beam. Omoro je kan laat je roma. Bouw mijn vinger bako biba. Dat kan teken you. Dus eigenlijk kan dat als sier kunstwerk. Dan gaan we zeggen mooie lichtjes. Isabi kan de wonderkaart en zo. Dat no lukt de grote boosdoener in die zie. Maar na beam die de wajere. Tapadek. En dan je begin mekistref gereed ja. Voor tapuripa ayari. Maar dan arki si luister, hoor, begrijp en verstaan. Dit is ook zo bij de wan jari pe ibe kan vol voor adecologie. Na derde jari van adecologie. En ik gebreken mi leka presentators refi adecoloog. Mag tegen van mi ervaar ayari. Wel ik abede wan vaarlijk leuk en sweet jari gimi. In een vast van me doe een programma. Want vaak me mit nanga unu TAD. Tap adek en a lobby samen kies bagate. Maar ja, nee, het is niet ik, het is iemand anders. Je zegt van ook zo wel lak toch in. Maar het taxibedrijf is abi om een fotosessie verwacht en onverwacht. Dan gaan de dekkelisten TAD, tapakade, weluku na door uno met een programma die zie en wakaso. Omdat na een feedback zou ik kiezen voor de dekkelisten. Tap adek in binnen- en buitenland. En met adecologie. En wandel continental en constant. En dan met een boom power. Die alle de adverteerders naar het bedrijf. Ze een deal naar adecologisch bekijken. Reclamebureau. Ze is het center alasan committing. Zo Bundesliga als mogelijk. En dan we hoop dat in de komend jaar. You ab moro luistergenot. Leksma Satchoen en Winspe Abrawatra. En tak naar de zakenrelaties treffen. U kan bereiken moro he decologisch niveau. In een taekwondo facility center van businesszaken. Maar dan met tak komt alles massa ego geniet voor de laatste feestjes in 2017. Mensen de relax. Nog kies atibron in afverkeer. If je wakker hou je tas voor je want de zoet sakka boy lighter vloed. Ik heb het over die stakrollers. En zoek hoeft dan nuchter, relax. Sa ayari nanga lobby. En met een lobby tang in alibi. Disi ben de adecoloog. En er wist allemaal want zalig uiteindelijk die 2017. En dan ben want iedereen samen naar mij. Want disi, ja man, ben de adecoloog. Ja, afgestudeerd van, gespecialiseerd in a EDD gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig in je AG-programma. Zo.